Jan Vreugdeel. En wat is de functie van Jan Vreugdeel hier? Samen met een team prachtige vrijwilligers runnen we hier een prachtige ontmoetingswinkel. En ik probeer de boel wat aan te sturen, samen met mijn collega Marja. Het Leger der Zij doet vele goede zaken, onder andere de kleding. Vertel eens iets kort over de kleding. Ja, mensen vanuit de inwoners van Nijverdal en Hellendoorn, die kunnen hier tweedans kleding inbrengen buiten in het luik. En wij zorgen samen met het team vrijwilligers dat het hier een prachtige tweedans kledingwinkel is. Allerlei soorten kleding, van jong tot oud, verkopen we hier voor mensen met een kleine beurs. Of mensen die vanuit andere overtuigingen, qua duurzaamheid bijvoorbeeld, belangrijk vinden om tweedans kleding te kopen. Nou zie ik ook hier veel mensen zitten. Wat is er nog meer te doen op deze morgen? Ja, we zijn een ontmoetingswinkel, dus mensen kunnen komen voor het kopen van tweedans kleding. Maar we vinden ook ontmoeting belangrijk. Dus we hebben altijd koffie en thee en mensen kunnen komen voor een goed gesprek, voor gezelligheid. Wat ik ook heel mooi vind, elke woensdag en vrijdag bieden we hier ook een gratis lunch aan voor mensen die gezellig willen komen lunchen. Hoe wordt het allemaal bekostigd? Ja, we krijgen als Leger der Zij giften en donaties. Mensen die ons een warm hart toedragen, die doneren. En er zijn ook soms nog subsidies die we kunnen krijgen. Nou kregen we een klein boekje in de bus met allemaal prachtige liederen. Wat houdt dat in hier? Nou, bij het Leger der Zij houden we ook heel erg van zingen. Dus met de kerst bijvoorbeeld, we hebben een kerstviering. We hebben een seniorenclub die ook liederen zingen. En we zijn van oorsprong een christelijke organisatie. En als mensen daar behoefte aan hebben, is er altijd ruimte voor gesprekken over geloof en zingeving. Wat wil je tot slot nog tot de kijkers zeggen? Ik wil alle mensen heel erg bedanken die de afgelopen tijd kleding hebben gebracht bij ons. Wij zorgen dat we die kleding uitzoeken en kunnen wij weer mooie mensen blij mee maken. Dus iedereen hartelijk bedankt voor het brengen van kleding. En we willen ook iedereen aanmoedigen om dat te blijven doen. En uiteraard ook iedereen hartelijk welkom om tijdens openingstijden te komen voor kleding. En voor een mooie ontmoeting. We staan hier bij de kassa, juffrouw. Wat is uw naam? Ik ben Della. Mijn achternaam is Majid. Della Majid. Doet u dit al jaren? Ja, eigenlijk meer dan 10 jaar. U ontmoet vaak veel mensen. En zijn ze allemaal bereid om flink te betalen? Eigenlijk wel. We hebben niet zo hoge prijzen. Of prijs valt wel mee. En we hebben mooie spullen. En doen ze niet zo moeilijk. Nee, eigenlijk niet. Wat zou u bij de mensen zeggen? Tegen de mensen willen zeggen over de aankopen? Over de aankoop. Blijf komen. Wij hebben mooie spullen. Het is wel kwaliteit voor weinig geld. En de prijs valt mee. En het is lekker gezellig hier ook in de zaal. Mag ook koffie of thee hebben.